Kijk, ze hebben een liedje opgepakt en opgestuurd voor een verrassingsactie. Maar ik ga jullie dat beloven. Als de verrassingsactie heeft gekomen, dat we zelf een feestje kunnen maken. Hè? Dat we zelf op Sjoelke hier al hè? Op een verrassing naast op Sjoelke kwamen. Maar ze willen wel het filmpje aan de grote typen. Goed? Opzetten wat ik zeg dan. Spannend denk ik. Dat is plezier. Ja? Och joh, met een sjaal. Mee dat je kan. Wat? Mee dat je kan. Nee, dat er niet kan. Ja, dan moesten we het zelf zeggen. Ja. Oké, nu moeten we nog. Goed. Dat mogen we nu eigenlijk. Als ik hier onder sta, dan kan ik het zelf afvolgen. Ja. Met enthousiast. Weet Van een verloren jaar. Omdat ze verloren hebben. Dat weet je toch? Toch eigenlijk, ja. Ik denk niet dat ze hier lang op dat ding gaan. Is dat dadelijk eens zo zeggen? Huh? Is dat dadelijk eens Dat is zo wel zeggen? zeker. Is het filmpje? Wat? Ja, dat is het. Wat nu? Ah, dat is goed. Dan gaan ze wel verrassen. Oké. Dus, we gaan het dadelijk nog snel een feestje van doen. Maar zie ik er wel een Sjoelke? Nee, ja, dan moet ik mij eerst gewoon verkleden, hè? Ja, ik ga mij even omkleden en dan kunnen we dan een feestje gaan houden. Goed? Dus vanavond gaan we nog even een liedje. Nee. Zoals ik met de microfoon afpakken. Ja, we mogen die helemaal niet. We mogen het gewoon oplezen. Nog steken door. Mag
Allemaal uitzoeken, jullie kunnen dat denk ik, hè? Nou, nu op de tafel, ik niet voor. Nee? Juffrouw Sandy heeft die meegemaakt. Dat is niet raar, ik dan babbel maar luid genoeg. We willen nu nog even bedanken. Juf Nathalie, kom eens naar boven. Oh nee. Ja. Oh nee. Inderdaad. Ik ben nog niet helder, hè. Eerst juf Nathalie, dan een uitgaat, het fantastische nooit gelukt. Daarom hebben we voor een tweede beloning. We gaan kleine chocolade geven, maar het anders. Mogen we een schat gek vertellen? Als de juffrouw werd terug een nachtje of Nathalie betaalt het terug. Maar nu gaan we het cadeau kunnen geven. Meeste juf Nathalie, speciaal voor u, hele dag op het cadeau. Dank je. Kom eens allemaal heen. Wat is dan hoelapaloe, wat mocht dat dan maar zien? Wat is dan hoelapaloe, het hier dat dan niet zien? Die things be hoelapaloe, in ogen zo. Zeg me, wat wil zie nou? En dan gaan we samen zingen. Hori, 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 hori. Allemaal! Hori, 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 hori. Ja! Hori, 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 hori. Hori, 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 ja! Ik maak me gek en ik denk hij bereikt. Ik bedenk niet dan weer op het doelstiegel weer. Iedereen is dat dan een taboe. Ik vraag die hula baloo, hula baloo. Ja jongens en meisjes, is everybody happy? Steeds allemaal die handjes in de lucht, die handen in de lucht. En wij gaan kloppen! Wat is dan hoelapaloe, wat mag dat toch maar zien? Wat is dan hoelapaloe, hetgeen dat dan misschien die steeds meer hoelapaloe, die ogen zo. Zeg me, wat wil ik zingen? En dan gaan we zingen! Hori, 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 ja! Dat kan leiden! Hori, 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 en dan gaan we nog eens zwaaien. We gaan allemaal van links naar rechts. Van links naar rechts. Zwaaien! Ik maak me gek en ik denk hij verrekt. Ik bedenk niet dan weer wat de doelstiegel weer. Iedereen is dat dan een taboe. Ik hoor die. Ja, de kennis. Ik maak me gek en ik denk hij verrekt. Ik bedenk niet dan weer wat de doelstiegel weer. Iedereen is dat dan een taboe. Ik vraag die hula baloo. Laat jullie horen. Hori, hori, hori. Wat lief? Hori, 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 hori. Hori, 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 hori. Hori, hori, hori. En een applausje voor jullie samen! Ja, de klas van 6A, die hadden meegedaan aan een wedstrijd. En die hebben mee gewonnen. Dus... En jongens en meisjes, er waren 58 scholen die hebben meegedaan aan de wedstrijd. En we hebben er 2 uitgekozen.
waar we om 11 uur nu bij jullie komen. En om 2 uur straks gaan we nog naar een andere school. Die hadden ook wel hun best gedaan. Maar ik ben super fier dat ik hier ben, want jullie hadden zoveel moeite gedaan, die klas van 6A, om voor jullie hier echt een fantastisch feestje te gaan bouwen. Jullie hebben een eigen liedje geschreven, een eigen gedichtje geschreven en dat is zo mooi gebracht. Dus jongens en meisjes, geef een taal een applaus voor de jongens en meisjes van 6A! Super. Ja, en zullen we dan maar, ik ga heel erg, want ik heb altijd spiekbriefjes bij. In de klas mag dat niet, mocht je nooit spieken. En als je toetsen maakt en zo, dan anders heb je 0, maar ik mag dat wel. Dus, jongens en meisjes, we zijn zo op de vooravond van de krokusvakantie. Ik vind dat een heel vies woord, want veel liever hoor ik carnavalsvakantie. Omdat carnaval, dat is zo'n fijn feest. En heel veel mensen die zeggen, wat gebeurt er met carnaval? Wie weet dat? Wie kan mij dat zeggen? Wat gebeurt er allemaal met carnaval? Dan is er een feestje. En wat doen we op een feestje? Dansen. En wat doen we nog op een feestje? Polonaise, ook heel belangrijk. Wat doen we nog op feestjes? Zingen. En dat gaan we hier vandaag ook met jullie doen. Want carnaval, dat is feesten, zingen, dansen en met iedereen tezamen. We gaan niet kijken naar arm of rijk of dik en dun. Iedereen is hetzelfde met carnaval en dat maakt carnaval ook zo heel mooi. En dat is een beetje waarom dat Sjoelke eigenlijk naar jullie school komt, om dat ook te vertellen. En dan zou ik zeggen, steken ze allemaal die handjes in de lucht. Allemaal die handjes in de lucht, want we hebben gezegd, we gaan dansen en af en toe doen we zo van die liedjes erbij. En dan zeg ik heel hard, veer, goal, vliegen! En dan gaan we zwaaien! La, ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, la. En blijven zwaaien! We worden vrij en de machteloze jong en alleen is mij alleen. De liefste, de fietste, soms even iedereen. Hey, hop, hop! We worden vrij en de machteloze jong en ik weet te gaan verliefd. Ik ben in de ogen en morgen kom ik aan die. En dan gaan we allemaal zingen! Ik vlieg, vlieg, vrij als de vogel, ik vlieg, vliegende loog, joh, ik vlieg, vlieg, alles verbetert.
zie hier wel iemand met veren op zijn kop en daar zie ik iemand met veren op zijn kop. En dan zie ik nog een meisje, oh, met een heel mooi kleedje aan. En wat zijn dat eigenlijk, waarom hebben die dat eigenlijk allemaal? Omdat de jeugd zijn van het succes. Dat de jeugd van de Kom eens hier, Kelvin, kom eens hier. Kom eens hier, hoogheid, kom eens hier, hoogheid. Ja, jullie kennen die allemaal. Ja, maar ik had ze graag nog eens een beetje kennis gemaakt met ze. Hè? We zullen beginnen met de grote prijs hier. Steve ten eerste! Oh! Maar de liefde. Schitterend. Kijk voor de tweede. Heerlijk, heerlijk. Maar wat ik gek vind, waarom noemen ze die de eerste en die de tweede? Waarom? Dat is ook iemand met de naam Kevin Louise. Dat Kevin is hetzelfde als Louise. Weet wel. Maar jullie weten wel veel van de carnaval, hè? Dat heb ik wel al gezegd. Hè? Maar weten jullie ook, want ik heb het er net gehoord, weten jullie ook hoe je Polonaise moet dansen? Ja? Hoe doen jullie dat? Ja, dat is helemaal juist, Dus we gaan hier achter Steve en wat was het? Marit, denk ik het juist, en Kevin. We gaan achterin lopen en we maken een hele grote Polonaise! Ja, zwaai maar met die handjes! Hop, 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 hoi! Het is alweer carnaval en een kerst vooral. Komt de day daar goed te vol. Veel onder is schoon, we blijven niet zo, joh, we op de lol. Ik hoor het met jij, tot de haring van krijgen, joh, we maken wel plezier. En even gezoet, die reden maken we sfeer. En nu wil ik jullie mogen zingen. Hela, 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 ho. Ja, we dansen en springen, hossen en zingen, gooi die glazen nog eens vol. 1, 2, 3, hela, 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 ho. De koning komt net, we zetten het tet, kom zing met ons mee. En nu gaan we draaien de andere kant uit, Georgie. De willen stoel, door de stroom weer goed, en de Legos doen begeleid. Hoi, som is op stap, rol op en top, nu ze komen van weer en vrij. Ja, dan gaan we wel plezier. En even gezoet, vrijdag wordt in sfeer. En wat zingen we dan? Hela, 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 ho. Hop, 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 hop. We dansen en springen, hossen en zingen, gooi de glazen nog eens vol. 1, 2, 3. Hela, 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 ho. De koning komt net, we zitten in het tet, kom zing maar met ons mee. De prinses stond met zijn rok, lekker beretje voor allemaal. Het druk weer keihard aan de bel. En nu wil ik jullie allemaal horen zingen. Het refrein is niet moeilijk, heel hoog. Allemaal tezamen, laat jullie horen! We dansen en springen, hossen en zingen, gooi de glazen nog eens vol. 1, 2, 3. We gaan niet op bed, we zetten het tet, kom zing maar met ons mee. We gaan niet op bed, we zetten het tet, kom zing maar met ons mee.
Jullie kunnen echt wel fantastisch dansen, jongens en meisjes. Echt waar. Super, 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 super. Maar het volgende liedje, dat is een heel ander gek dansje. En dan gaan we eerst even eens oefenen. Steek nog eens allemaal die handjes in de lucht. En dan doen jullie mee na. En dan doen we zo. Handjes de log in, handjes de grond op. En terug omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes naar voren en op het kuntje. Nou ja, en terug omhoog, hoog, hoog de log in. Gaat dat lukken? Zing allemaal die handjes de log in, handjes de log in. Hey, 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 hey. Ja, waar zijn die handjes? Weet u eens met z'n allen hier naar Afrika toe geweest? Tot ongeveer voor 9 uur in een polonaise. En allemaal die handjes in de lucht te gaan, hè? Handjes te log in, handjes te grond op. En terug omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes naar voren en op het kuntje. En terug omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes te log in, handjes te grond op. Zo kom ik ook tot mijn gebruik. Dit dans is een ervaringsdans. Ze droegen een blauwe krans. Dit dans is een ervaringsdans. Driemaal een molukdans. En zwaaien. We gingen terug naar Kessing, vertelde wat dat ervaringsdiers. En de gemeentjes later zagen weer het bewijs. Die handjes, handjes te log in, handjes de grond op. En trek omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes naar voren en op het kuntje. En trek omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes te log in, handjes de grond op. Zo kom ik ook tot mijn gebruik. Dit dans is een ervaringsdans. Ze droegen een blauwe krans. Dit dans is een ervaringsdans. Driemaal een molukdans. Let op, let op. Ik stuur verkennen nog geliefd van de mannetjes in de blues. En nu allemaal die handjes en meezingen. Handjes terug, handjes terug. En trek omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes naar voren en op de kuntje. En trek omhoog, hoog, hoog de log in. Handjes de log in, handjes de grond op. Draaien tot mijn gebruik. Dit dans is een ervaringsdans. Ze droegen een blauwe krans. Dit dans is een ervaringsdans. Driemaal een molukdans. Driemaal een molukdans. En een applausje voor deze fantastische dansers en danseressen. Super, super, super. Nu ben ik nog een beetje meer blij dat ik hier eerlijk mag komen zingen. Want ik was allemaal eigenlijk al een beetje nerveus. En jullie wisten dat niet wat ik wou. Was jij dan ook met vrij podium? Jij bent dus ook soms nerveus. En wat heb je gedaan met vrij podium? Bloed is lava. Oh, maar dat is echt zo'n liedje, want we springen dan anders van hand goed aan de lava is. Dat is toch zoiets. Jongens. Ah, wel, ik heb het over de vloer lava. Maar ik heb eigenlijk veel liever zo'n liedje dat we over het ijs lopen, over de sneeuw. En wie woont er daar dan? Dat zijn allemaal pinguïns. Zullen we dat liedje dan maar doen? Kennen jullie dat liedje? Zijn jullie allemaal in startpositie? Ja, hier is het liedje van de pinguïn. Van links naar rechts. En dan gaan we ook zo wandelen. Hè? We mogen geen grote stappen zetten. Zo, ja. Dan wil ik dat ook nog goed doen.
ze 16 jaar, tukte gekocht en maakte een klop. Wenen zo, die holde niet. Eerst tegen tweeën op. 7 maanden, hou als piek. Ik was braaf zin op een politiek. Die dag stief en aan het verkocht. Maar het ging verkeerde wel het stuk op de want, door leefde de ping-ping op het midden van de week. De ping-ping leef op het midden van de week. De ping-ping leef op het midden van de week. En de dubbel is te boven. Hop, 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 hop. Ja, blijf hem waggelen, blijf hem waggelen. Ja, kleine stapjes, heel stijf. Lekker met de tukje op vakantie laten zien. 20 keer dag weer op machine staan niet. Weer worden zo'n vier op de kosten komen. Ganse dag rijden in de stoom. Die gaat het stuur en die achterop. En zo'n helm op de kop. En dus weer zag iedereen tot voor de zee. Slipte de tuk en door weer aan land. Ja jongens en meisjes, daar gaan we. Zo leeft de ping-ping op het midden van de week. De ping-ping leeft op het midden van de week. De ping-ping leeft op het midden van de week. En de dubbel is geboren. Hop, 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 hop. Met die in het wit en een groen boeket stond ik voor, ik heb een mystiekles. Ik heb kostuumschoen aangeboden, ik zorg als al aan het altaar stond. Ik hou de schoens de kamer gehuurd. We hebben hier zelfs legerpingwings hier. Oh, man. En het 6e pingwings. Want, door leeft de pingwing op het midden van de week. De pingwing leeft op het midden van de week. De pingwing leeft op het midden van de week. En de dubbel is te vormen. Allemaal tezamen naar de geuren. De pingwing leeft op het midden van de week. De pingwing leeft. Pingwing leeft op het midden van de week. Pingwing leeft op het midden van de week. Pingwing leeft op het midden van de week. En de dubbel is te vormen. De pingwing leeft op het midden van de week. De pingwing leeft op het midden van de week. De pingwing leeft op het midden van de week. En de dubbel is te vormen. Hey! Super pingwing, echt waar. Weet iemand die eigenlijk wanneer het carnaval begint? 11 november, dat klopt helemaal. En om hoe laat? 11 na 11. Ja, we kennen het. En waarom is dat? De 11e van de 11e maand en 11 Weet dat iemand? Ja, dat is toevallig. Het heeft niks met de Wereldoorlog te maken eigenlijk. Dat is het carnaval van de carnaval. Eigenlijk vieren wij alles met 11. Oh joh, dat denk ik. We vieren alles met 11. Waarom? Omdat 11 het carnavalgetal is, het gekke getal. Want dat komt net na 10, want 10 op 10 dat is natuurlijk perfect voor een stukje. En hier moet dat 12 op opkomen. Ja, dus dat is een hele goede getal. Dus daartussen, de 11e, is heel belangrijk. En wat er ook nog voor staat, 11, welke twee cijfertjes, met welke cijfer volg je 11? 1, dat is het tweede daalde getal. En dat moet eigenlijk zijn, gelijk ik het straks in de carnaval, is iedereen gelijk. Daarom staat 11 ook gewoon carnaval. En dan hebben we vrijdag gaan we nog iets tegenleren over carnaval. Maar nu gaan we een feestje volgen. Want we gaan een heel viestig doen. Ja. Toen we nog een babytje waren. En toen hadden we heel lang een grote pols. Mogen we dat niks doen van die juffrouw? Ja? Dan gaan we een feestje bouwen. Dit is in de blote kool!
Ik ga eerst voor zingen, dan zingen jullie binnen. Wow, ja! Ja, dan kan het harder. Wow, ja! Wow! Hakuna Matata, hop, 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 dat durft ze nog niet. Hakuna Matata, die durft ze nog even drie. Die durft geen zorg voor de rest van de dag. Het is een theorie, free filosofie. Hakuna Matata, hop, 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 hop. Wat een feestbeesten zijn er hier. Wie van jullie gaat er nog carnaval vieren? Oh. Kijk er op de Prinsenwagen! En dan heb je snollebolletjes gewoon hier, of wat? Oh, chic man. Chic. Ah wel, omdat jullie zo'n feestbeesten krijgen, nooit genoeg zijn. Hey, als laatste nummertje. Oh. Ik moet zuipen, hola. Ja. Dat is al jong geleerd. Nee, we hebben een ander liedje. En dan wil ik eerst nog iets uitleggen. Want dat is een beetje een combinatie tussen heel hard springen, keihard meezingen en sjonkelen. Weten jullie wat sjonkelen is? Ja, paddy maar was. Maar dat is voor Steffens. Want ver kriegen moet. Jongens, meisjes, zijn jullie klaar? Want wij gaan springen! Nooit genoeg, hop! Wij komen alweer op stap. Wij kriegen nooit genoeg. We pakken goed een top. Hop, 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 hop. Wij kriegen nooit genoeg. Wij komen alweer op stap. Ja, wij kriegen nooit genoeg. We pakken goed een top. En dan chip it up. Chip it en nu gaan we sjonkelen, daar gaan we. Dat wordt een lange dag, de bok wordt rondgebracht. De glazen deze val, de steuning wordt van links naar rechts. Iedereen sjonkelt rechts, op wordt niet gelet. Zo kijkt er ieder week, wie is er zin in het hoofd. En dan komt ie, ver, kriegen, nooit genoeg. Wij gaan alweer op stap, ja, wij kriegen nooit genoeg. Zo komt u goed een top, spring, wij kriegen nooit genoeg. Wij gaan alweer op stap. Wij kriegen nooit genoeg. De pakken goed en top en dan gaan we zingen. Nog een keer. En weer zongen. Wat wordt vandaag geleerd? Nee, dat is niet gevierd. Nog leven iedereen, want hier nog één. Oh, dan kijkt de tijd niet door. Niemand wil nog niet doen. We zingen niet alleen, hier blijven nog één. En nu voor de laatste keer. Ver, kriegen. Ja, wij gaan alweer op stap. Wij kriegen nooit genoeg. De pakken een top. Hop, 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 hop. Wij kriegen. Wij gaan alweer op stap. Wij kriegen nooit genoeg. De pakken een top. Allemaal tezamen. Ik wil niet. En nog een keer.
was voor mij een geweldige eer om voor jullie te mogen zingen. Een applausje voor deze fantastische school, de Bommerzare Kessing! Super, super, super. Ik had eigenlijk nog een idee om af te sluiten. Als we nu dat liedje van 6a nu samen zouden zingen. Ja. Pak maar allemaal jullie tekst erbij. Oh. Oh, voilà. Ja, maar nee, pak het. Kent het van buiten? We gaan het doen. Maar samen met de klas van 6a. Want dankzij jullie ben ik hier. Oh. Wat een fantastische klas toch, hè? Hebben jullie een beetje naar jullie zin gehad? Super. Dus dames en heren, jongens en meisjes. We gaan helemaal live zingen. Helemaal. Helemaal niks van links, maar rechts. Helemaal niks. Heerlijk, nog een keer. Helemaal niks. Mij was ook helemaal niks. Waar is het hier? Zonder de bel. En wat is dan nog zonder viertje? Waar is de deur? En nu doen we gelijk Michael Jackson. Helemaal niks. Helemaal niks. Mij ook helemaal niks. Ja. Heerlijk. Mij ook. Ja, zo mag het. En de finale. Jongens en meisjes, ik wens jullie sowieso nog een fantastisch feestje toe. Heel lekkere pannenkoeken en een fantastische vastelovend.
Kom, kom maar!